Like deze video samen als ik het licht van deze kamer aandoe. Hij is aan. Ja. We zouden misschien nog een keer een deel 2 maken van trucjes in de nieuwe aanbouw zoals nu. Dus dat hebben we ook gedaan. Ja. En daar te abonneren. En dit keer ben ik wel aangekleed. En dames en heren, kijk eens, ik heb mijn oor wel uit. Moet je dichterbij, anders zie je het niet. Jullie kunnen het waarschijnlijk wel zien, want ik heb ze nog in. Ja. Maar goed, we gaan dus weer. Lekker weer trucjes doen. En deze nieuwe aanbaat. Die onderhand niet zo nieuw meer is. Nee. Oei. Druk weer één toets. Dus maar die gaatjes verleggen. Oei. Oh, echt? Ik heb ze nog nooit gevoeld. Wil je voelen? En als jullie in deel 3 bij jou moet je, zien. Ik moet je deze zien. Video liken. En dan moet je abonneren. Dus mijn wil je voelen? Voor de nieuwe vriend. Je voelt echt fijn. Je voelt je moet je niet aan de stukjes neerleggen. Je ziet jou! Maar kijk dan op naar de sokken. Elisa!
We doen het maar en nu gaan we de
Nee, dat mag niet. Tot 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop! En nu hebben we een banaan. Nu hebben we een banaan. Dat is deze, denk ik. Nee, deze moeten we. Nee, dat is bootje. Ja, we moeten als eerste bootje. Als eerste bootje. 10. 3, 2, 1, 2, ik tel 3, 4, 5, 6, 7, ik tel 8, 9, 10. Stop, nee, ik hou mijn naam. Ik ben geen jong. Oh, shoot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wat is je assistent? We hebben nog een foto nodig van ons
staan. Oké. Okay. Ja, voor net was dat een beeld. Wat? Zo lijkt het toch op een beeld? Ja, dat is de meeste verwarmingen zien er anders uit, hoor. Dat ziet eruit als zo'n luxe, hyper luxe, moderne. Oké, ik ga even foto's maken. Oké, maak jij foto's? Oké. Ik zag wel even een foto's aan. Kijk, er zit daar zo'n bruin. Hey, puppies! Puppies? Puppies! De puppies! Ik maak een foto van hem te verkopen. Oh, nou, maak ik. Oh, okay. Kijk, zie je daar daar is het gekneusd. Meneer, ik draai je even naar de foto toe. Kijk, daar is het gekneusd. Zie je? Ja, en kijk, daar ze om een rondje geeft aan dat het gekneusd is. Deze arm is groot. Zodra we... Ja, kijk, het is, kijk, en daar een stukje naast zie je dat het helemaal gebroken is. Zodra een paars rondje staat, betekent het gekneusd. En zodra een rood rondje staat, betekent het dat het gebroken is. Ja, rood en paars is het gekneusd. Ik ga even op de computer kijken. Ik ga even op de computer kijken. Kijk, dit is de uitslag. Het is zo erg is het. Oh. Hij moet volgens volgens de metingen van de foto. Ik ben bij je. Volgens de metingen van de foto is dit zo erg. Is goed. Maar is dat goed? Dus kom even zitten. Oké, meneer. Ja, meneer? Jij moet mij het land laten. Meneer? Gaat u maar weer naar de kamer? Ik ben de dokter. Maar gaat u maar weer naar de kamer? Gaat u maar weer naar de kamer? Ik ben de dokter. Maar gaat u maar weer naar de kamer? Dan maken wij zo snel mogelijk een middeltje. Oké. Ik ga even naar je kamer. Dan gaan wij dus een middeltje maken. Niet toch? Dokter, we gaan er toch een mailtje voor maken, dat vind je eens? Ja. Oké. Hier is het laboratorium. Alleen eerst 5 minuutjes moet ik erbij. Hier is het laboratorium. Voor duidelijkheid, dit is niet echt, dit is een spel. Ja. Ik ga alvast even aan de slag. Meneer? Hoe heet het? Want kijk, in het echt kan ik hem nog. Ja, in het echt kan ik hem nog. Ik heb het begin van het mailtje gemaakt. Ik was op mijn telefoon aan het kijken, een berichtje aan het sturen naar mijn moeder. Maar toen ging iemand mij expres onder. Dit moeten we nog in. En kijk als je dit. Zullen wij even dus kijken wat er met je arm is? Ja. Even kijken. Kopieermaker. Even in de kopieermaker. Ik heb een fijn slaapkapje voor je gaan geven. Ting, ting, ting. Zo, ik heb heel veel kopieën van het middeltje. Wil je slaapkapje voor je gaan geven? Dokter, ik heb heel veel kopieën van het middeltje gemaakt. Want als iemand anders dit ook heeft, dan kunnen we dat weer genezen. Okay. Ik zet het even in de kast. Even kijken, wat ga ik op een briefje schrijven? Alleen, je moet nog 7000. Antislapperoritis. Klaar. En nu plak ik dat er allemaal op. Zo, allemaal opgeplakt. Ik pak even een middeltje. We hebben hier een pop om het uit te testen. Hier hebben we altijd een pop om het uit te testen. Hier is het. Oh. Dan moet je echt... Weetje brengen, kijk. Dokter, kom, zelfs het werkt. Ik heb het uitgetest op de pop en het werkt. Ja, maar kom eens. Heel nog niet meer tegen. Kijk, je ziet hier de brood. En hier is een heel goed gat op staan. En daar zit precies het gekneusd terwijl het gebroken is. Oh, dus dat wordt een week in het ziekenhuis. Ik pak een middeltje. Maar je krijgt alles te eten wat je wilt: ijsjes, toetjes. Kameltjes? Ja, zo, ik ga het stoppen. Zal ik het in je mond stoppen? Ja, nee, want ik kon deze arm nog doen. Oké, en jij voelt dat. Alleen het werkt pas over 2 weken. Dus over 2 weken mag je het zien. Ja, want het gaat langzaam werken omdat het schade zo groot is. Nog een keertje? Hier zit ook. Want het werkt langzaam, want hoe groter de schade is, hoe langzamer het werkt. Daarom. Maar kom. Jij mag even gaan slapen op je eigen bank. Ik ga even naar kamer 4B. Je hoeft alleen maar even te liggen, voor de rest niet. Dokter, ik ga alvast even naar kamer 4B, want daar is een noodsituatie. Ja, nee, want dus ik kijk als ik het niet zie. Oh-oh. Weet je wat dan makkelijk is aan de camera? Nee? Dat je die gewoon zo even een stukje kunt draaien, dat je het daar ziet. Ik heb het gemaakt. En wij kunnen al wanneer als ik een keer een filmpje moet maken voor mijn camera. Elise schuift de bank. Maar je hebt hem al verder. Elise, je hebt al ooit een filmpje gemaakt van hoe je camera eruit ziet. Camera.
Ik heb de lunch. Karamel, sap en lunch. Hartstikke leuk. Zo, kijk wat voor lunch het is. Het is een tosti met ham en kaas. En een gezond broodje met tomaat en komkommer. Lekker toch? Dat vindt iedereen wel lekker. Nu kan iedereen wissen. Zullen we weer even een training doen voor je arm? Ja. Oké. Ga maar op de stoel zitten. Ik ga de training doen. Oké, probeer maar een show te doen. Dan mag je ook wel. Er zat wat gips op. Ja, maar dan, als ik gips op doe, kan ik hem niet bewerken. Ja, maar maak probeer het zo sneller werkt. Meneer, dit de dingen niet bent. In het begin helpt de dokter met het bewegen. En terwijl de dokter helpt, wordt het dan wel sterker. Zodat je uiteindelijk alleen maar bewegen met het gips. Snap je? Het gips heb ik even op je wand gelegd. Probeer maar eens zo te doen. Maar okay. Ik wil het niet uitleggen. Ik kan niet verder. Kijk, eerst helpt de dokter. Zeg als het pijn doet. Eerst helpt de dokter. En zodra je het weer zelf kan, dan kan het gips erom. Oké, probeer hem zo te doen. Zeg maar weer pijn. Ik pak alvast even gips. Doe dit pijn? Nee, iets verder. Ja. Ik heb gips. Oké, dan kan je niet van zo ver afzoeken. Doe dit pijn. Ik heb gips, maar meneer, ik moet iets eens. Meneer, ik heb gips, maar ik moet iets anders. En dat we het zelf gaan doen. Doet dat pijn? Ja. Oké, dan kan je het dus niet op je hoofd hebben. Ja, maar met deze. Ja? Meneer? Maar ja. Zit hier ik heb hier gips, maar ik moet iets ernstigs vertellen. Nou? Er moeten 3 lagen gips op, maar daardoor kan het wel wat pijn gaan doen op het plek waar het is gebroken, maar anders dan kan het niet genezen. Ja. Dus dat nou, moet ik even zeggen. Ben ik gebeurd, nog even je slaappakje. Ik heb hier van het gips. Moet u het om, dokter? Oké, houd het even. Ja. We gaan weer verhuizen naar je bank. Nee, ik ga niet naar de bank. Vanaf stond hier de bank. Ga op de bank. Klok. Ik was dus van het slaapkapje. En ik heb hier het gips. Gaan we dan een operatie doen? Nee, maar bij nou moeten 10 operaties. 10? Oh. Ik pak even de speciale lamp. Ik pak even de speciale lamp waardoor we het kunnen zien. Kijk, hier is al. Kan jij het gips even vasthouden, dokter? Nee, ik doe de oorbuis dat geen niks hoort, anders moet hij huilen. Want ik heb. Nu krijg ik een speciale lamp. Houden zodat we kunnen. Zodat we ook iets kunnen zien. Zo, die staat hier. Assistent. Ja? Hou even zijn arm vast. Oké. Okay. Ook. Oh. Ook bij zijn achter. Wat is er? Nu moet zijn huid ook. Laat me los. Kijk, je ziet een hele grote breuk. Zijn familiekus heb ik. Ik heb even nog wat te pakken. Wacht, ik ga even iets opzoeken. Ik moet ook iets opzoeken. Zacht op klikken. Oh, we moeten die... Ja, dat is dan dit, maar dan gaat het ook weer naar dit. Dus dan wordt het dit. We moeten duidelijk een operatie doen, kijk. Je arm. Kijk eens hoe het binnen je arm eruit ziet. Wacht, ik breng het even naar je bot is gebroken. Ik breng het even naar het zitten. Ik breng het even naar het andere. Even goed als je bot eerst. Ik breng het even naar het andere beeld daar. Dan hoeven we niet hier in deze kamer te kijken. Want voor net zat hier een muur. En hier stond het alleen toegang voor de assistenten en dokters. Kijk, ik heb een nieuwe bot gekregen. Zo, ik zet het even over op het grote scherm, zodat meneer het ervan ziet. Doorgebracht. Oh, dank je. Het is doorgebracht. Nu moeten we jou weer een slaappijn maken. Nu gaan we je nieuwe bot inzetten. Nieuwe botten? Ja, botten. Die schiep ik. Hij staat met het schuim gedraaid. Moet ik eerst olie zetten? Ja, en dan haal ik het bot. Ik haal botten. Moet ik heel voorzichtig zijn dat maar we niet meer gaan. Maar het is echt super natuurlijk.
Yes. Maar ik moet heel voorzichtig zijn dat het niet beschadigd raakt. Oké, het is niet beschadigd. Pak het voorzichtig aan de dokter. Hij slaapt een beetje. Hij slaapt niet zo diep. Hij slaapt. Voor net slaapt hij heel erg diep. Oké, hij slaapt niet licht meer. Hij slaapt nu diep. We moeten nu het gips gaan. Ik ga even op het grote scherm, op dit scherm even kijken. Oeh, kijk eens. Zie je dat? Dat is dus de schade. En hier is dat heel ernstig. En dan stop je hier dus het gips. En daar zit het ernstig. Kan je jij moest houden met die toen even schok. Daar is het ernstig. En daar heb je... Maar Eden? Ja, Eden? Voor net hoorde jij dit niet? Want hier zat een muur tussen. Kijk, daar... Kijk, daar zit het heel ernstig. Maar hier moet... Hier zit nu het gips. Nee, kijk, we moeten dat bestellen. Ja, dus dan moeten we... Dat even veranderen. Nee, dat. Ja, je kijkt daar die weg. Ja. Kijk, we hebben... die moeten we veranderen naar die. En dan kunnen we dat veranderen naar dat. En dan voor die. Waardoor we dat kunnen. Mooi, karamelletje met een boter. Zoals die. Die wordt. En dan kunnen we die. Die laten worden. Die. Ik moet dat. Ik weet het ook al. Maar we moeten even wat extra van dit bestellen. Maar kijk eens. Wil je een boterham? Een sandwich? Of? Dat is allemaal hetzelfde, maar goed. Hey, dokter. Of? Nee, wacht even. Of wil je pizza of wil je frietjes? Of wil je een kroketje? Broodje kroket. Broodje kroket, dat ga ik even. Maar we moeten iets meer van dit bestellen. En kijk. Dokter, hoe is in deze kamer? Kijk, we moeten iets meer van dit bestellen. Ja. Oké, ik heb een 10 betaald, dat is niet zo. We gaan proberen je arm te bewegen. Dat nieuwe bot zit erin met ogen. Ik heb geen idee hoe we het afsluiten. Ik heb een idee hoe we het kunnen afsluiten. Oh ja, oké. Probeer maar even te staan met je arm. Elise, zal ik het ook aan jou vertellen? Nee, ik hoorde het al. Oké. Zullen we het nu doen? Oké. Dus zo weer het einde van deze video. Vond je hem nou leuk? Doe een like en abonneer. Doei!